Maar wees gerust, ik heb buizen genoeg besteld. Dit jaar heb ik ook geopteerd voor enkele structurele veranderingen wat de dagindeling betreft. Igor! Igor! Ik wil niet immers van de vloer kunnen eten. Om 8 uur starten dan de lessen die doorgaan tot 6 uur 's avonds, waarna er opnieuw 2 uur wordt schoongemaakt. En dit zonder tegenspraak. Wanneer ik tegenspraak hoor, dan word ik bestraft met lijfstraffen. Hebben jullie dat goed gehoord? Lijfstraffen. Dus vooral niet nadenken wanneer je iets zegt, want anders is de lol voor mijn beulen er ook maar af. Leerlingen, ik heb ook het genoegen om jullie mee te delen dat er dit jaar schooluniformen worden ingevoerd. Heel jammer voor juffrouw Van de Velde, maar pronken met uw balkon zal dus niet meer lukken. Ik heb deze beslissing genomen uit één reden. Omdat ik wil dat jullie beseffen dat jullie niets, maar dan ook niets zijn in vergelijking met mij. Omdat ik grandioos tegen misdrijven ben, heb ik er nog een nieuwe regel ingevoerd. Wat naar huis gaan tijdens het weekend betreft. Wanneer iemand van jullie het dus durft, nog maar één van de 9563 regels te overtreden, dan wordt die persoon gestraft met een weekendje huisarrest. En moet die persoon dus verplicht op school blijven. Waarschijnlijk een slag in het gezicht voor mama's kindjes, zoals Lynn Muller, Karel Meijers en Arne Simons, maar wetten zijn er eenmaal wetten. Thomas Gooivaart, ik heb gezegd dat je naar de poten van Louis moet afblijven. Hygiëne is het volgende punt dat ik graag zou aankaarten. Er wordt voortaan enkel op de woensdagmiddag gedoucht. Voor meer uitleg hierover meld je bij Lennart van Vrijsport, die weet er alles van. Stilte alsjeblieft. Wat het eten betreft, wordt er een beroep gedaan op de heer en mevrouw Schils. Want het menu bestaat voortaan enkel nog uit vis